Een hele goede morgen. Welkom bij een nieuwe Ups & Down. Wij gaan Liam naar school brengen. Hé, jongen. Ja, je gaat naar schooltje. Oh ja, oké. Zeg maar tot straks. En we zijn weer thuis. Liam is op schooltje. Jordi is lekker aan het spelen. Sammy zit daar. Zodat ik fruitje maken. En ik was heel eventjes naar de kruidvat geweest. Want ik wil altijd, altijd een pak voeding op voorraad hebben. Nou is het zo dat ik anderhalve pak in het containerding heb zitten. Maar ik wil die altijd in mijn kast hebben staan. Dat is een tik. Daar kan ik niks aan doen. Daarbij, ja, ik ben mijn haar toch lang aan het laten groeien. En ja, op een gegeven moment gaat het vervelen. Dus ik heb haarbanden gekocht. Kijken wat ik lekker vind zitten. En aangezien Niels af en toe te lui is om zijn haar te scheren in zijn gezicht, heb ik een baardtrimmer gekocht voor hem. Ja, voor mij hoef je niet, zeg maar. Hoe moet ik dat zeggen? Voor mij hoef je niet zichzelf helemaal te scheren of zo, hoor. Maar ik weet dat hij, nou hij weer wat lange haar heeft aan zijn baard, dat hij het lastiger vindt. En misschien dat het voor hem wat makkelijker zo maakt. Dus ja. Hé Jordi, wat wil jij? Zeg maar, ik wil tablet. Krijg je nog niet. Het is nog geen tijd. Dat is van mama. Is nog geen tijd. Nee, is nog geen tijd. En mama moet nog maken, hè? Ja, dat is pech. Maar goed, ik ga heel eventjes de kinderen entertainen. Ik heb geen zin om een spiegel te pakken, dus ik ga het gewoon zo doen. Dat is lang geleden. Wel makkelijker voor als ik met dingen bezig ben. Dat ik niet de hele tijd zweet op mijn voorhoofd zit. Ik kan het ook zo doen natuurlijk. Zo. We zien wel hoe we het doen. Maar ik denk dat het meer de bruine wordt dan. Zo 90's, hè. Lang geleden. Maar goed. Deze. Deze heb ik vroeger ook gehad. Even kijken. Dan moet jullie. Ik heb hier altijd moeite mee gehad. Wacht. Ik doe het anders. Ik doe het gewoon zoals ik het vroeger deed. Vroeger als ik zoiets indeed. Dan deed ik het altijd. Gewoon zo. Hoppakee. Maar als ik hoofdpijn heb, dan kan ik dus geen haarband op. En dan moet ik een alternatief hebben. Hey. Nou ja, hè. Dat is de job. Nou, ik moet iets langer haar er nog voor hebben. Maar voor nu. Stel, ik heb last van mijn haren. Dan kan ik in ieder geval dit alvast gebruiken. Ik wil wel langere haren weer, hoor. Anders had ik dit ook niet gekocht. Anders was ik gewoon naar de kapper gegaan. Maar zoals jullie zien, ik heb zoveel babyhaartjes. Dit, wat je hier allemaal ziet. Serieus waar. Zijn allemaal haartjes die uit zijn gevallen. Na de zwangerschap van Sam. Dat is echt waar. En dat is dus over mijn hele hoofd zo. Dat is echt over mijn hele hoofd zo. Daarom heb ik het dus ook zo kort geknipt iedere keer. Omdat dit dus allemaal uitviel. Eigenlijk ben ik hier vrij kaal geweest. Ik ben blij dat ik het hier niet ben geweest. Want als je het hier hebt, krijg je het vrijwel niet meer terug. De zijkant van je bakkenbaard, ja bakkenbaard weet ik het. Hier krijg je het allemaal nog wat terug. En er zit er nu allemaal weer. Dus vandaar. Tering zeg. Maar in ieder geval, ja, voor mij is dit even weer, ik denk dat het meer zoiets wordt hoor, dat gewoon vast zit. Nou, ik heb ze in ieder geval gewoon gekocht, omdat elke keer als ik bezig ben en de reuzel zit in mijn bilnaad, dan ja. Dus ik had zoiets van, nou hè,
Aangezien ik wil lange haar hebben. En dat wil ik gewoon op een natuurlijke wijze laten groeien. En ik wil nou nog niet naar de kapper. Dus ik moet iets. Ik met de jongens heb deze kleine rat opgehaald. We moesten ook nog eventjes langs de bakker toe. Want ik heb zo'n Too Good To Go app. En had ik bij de bakker een paar euro. En dan kun je dan wat van gisteren over is. En dan kun je dan in de vriezer doen en alles. Nou, dus daar ben ik mee bezig geweest. Wat? Oh, ben je verdrietig om je schoen? Oké. Okay. Peuter. Problemen. En ik heb eigenlijk best wel veel gekregen, vind ik hoor. Ik heb een... Volgens mij is dit een... Ja, dit is een wit brood. En ik heb een bruin brood. En ik heb iets met speculaas. En ik heb iets met een... Dit is een vruchtenbrood. Straks proberen. En ik had 2 eierkoeken. Ik vind dat ik best wel veel heb gekregen. Want je betaalt iets van 4 euro ervoor. En ja, als ik dit zou moeten gaan halen, dan denk ik dat ik zeker een tientje kwijt was. Misschien wel meer. Meer zelfs, denk ik. Ik denk zelfs... Kijk, 2... Nou, ik denk dat ik tussen de 10 en de 13 euro kwijt zou zijn. Dus ja, ik moet zeggen. Ik vind het best wel een goede deal. Dus daar doe ik het voor. Jordi en Sam zijn al wakker. En ik had toch dit. Dit is zeg maar een soort van spijsbrood-achtig iets. Jordi vindt het lekker. Sam vindt het ook lekker. Sam heeft ook al een paar stukjes op. Hier een stukje afgesneden. Want Liam die eet al een paar dagen niet goed avondeten. En daar ook een beetje chagrijnig van. Dus nu die nog slaapt, even gauw wat naar binnen werken bij de kindjes. Zodat ze in ieder geval wat binnen hebben. En Liam die eet dus niet. Dus ik wil dat hij avond eet. Dus voordat hij wakker wordt, even dit gauw doen. Hier was een uur geleden ook iemand ontwaakt. En hij is best vrolijk, moet ik zeggen. Ja. Lekker stukje. Ja, dat moet ook gebeuren. Ja. Heb je last van je kiezen? Hij doet als heel veel last van zijn tandvlees. Joki en Jet. Een hele goede morgen. Hij zit kruimels op te eten. Wat zit hij? Kruimels van de rompel. Ja, dat doet hij. Een hele goede morgen. Wij zijn onderweg naar de kapper. Want iedereen wordt geknipt op Sam en mij na. Iedereen? Want Sam en jou na, dat is niet iedereen. Dat is wel. In mijn ogen wel. Dus wij gaan snel. Wij gaan snel naar de kapper. Ja, nou moet ik even heel snel praten, maar ik was die dag dus jarig en ik heb een cadeautje gekregen. Jullie mogen raden wat. Zoals jullie zien was ik bij een tattoo shop, want ik heb voor van de kinderen en van Niels heb ik een tatoeage gekregen. En ik ga straks uitleggen waarom ik deze tatoeage wilde en wat de betekenis is. Maar ik ga nu eerst even naar de winkel. En eventjes zorgen dat ik een paar boodschapjes heb. En dan ben ik weer in huis. Inmiddels ben ik thuis. Kindjes hebben net een boterhammetje gegeten. Gaan zo even de douche in en dan gaan ze naar bedje toe. Dus ik laat straks even zien wat het resultaat is van de kapper. Maar uitleg over deze tatoeatie. Deze is gezet bij Tattoo Remco, zoals jullie in het filmpje zagen. En hij vond de gedachte hierachter hartstikke mooi. De gedachte hierachter is de Romeinse cijfer 21 met 3 pijltjes.
En trisomie 21 is het Down-syndroom, vandaar het Romeinse cijfer 21. En normaal zijn er 2 chromosomen die daar zitten, maar bij Jordi zijn het er 3. Vandaar de 3 pijltjes. Dat is de uitleg van deze tatoeage. Deze wilde ik al echt heel lang. Al echt heel lang. Maar ja, als je zwanger bent, mag je niet zomaar een tatoeage laten zetten. Dus ja, vandaar. Hè? En Niels vond dit een heel mooi moment om dit mij cadeau te geven. Op mijn verjaardag zelfs. Op mijn verjaardag zelfs. Ja, dat is gewoon toevallig hoor. Want ja, met de maatregelen en alles was het allemaal onzeker. Maar hij heeft mij super geholpen. De tatoeëerder. En hij vond het ook echt een super idee. Een heel mooi idee. Een mooi gebaar. Dus hij heeft hem met liefde gezet. En hij had tijd gemaakt hiervoor. Dus ja, top. Super blij ermee. En ja, dan gaan de kindjes in bad. En gaan ze naar bed toe. En daarna, we moeten straks uit eten. Naar het ABC. Ja. Dus de kindjes moeten nu echt naar bed. En in bad. Toch papa? Ja. Maar papa gaat dat doen. Mm. Mm. Papa is lui. We hebben ons allemaal in onze mooie outfit gehesen. En wij zijn onderweg naar het ABC in Velp. En wij gaan uit eten met ons gezin, mijn ouders en mijn opa en oma. Gezien de coronabesmettingen, ja, kun je er heel veel van vinden. Mijn excuus is dat het waarschijnlijk de laatste keer is met mijn opa en oma uit eten te gaan. En daar wil ik nog 1 keer heel erg van genieten. Dus gaan we dat toch doen. Ja. Jordi is geknipt. En die zit daar in zijn natuurlijke habitat. Liam zit daar, is geknipt. En Sam zit daar. En we zijn er alweer bijna. Ja, die plak niet vast. Maar hij vindt deze wel de leukste. Ja. Oei! Ik heb hem goed opgedoken. Is het bij jou? Nee, is het bij jou? Wil je wat drinken? Huh? Hoe zie je? Hoe zie je? Ik heb gewoon even ijs of moes tussen jou. Ja, de papa. Niels, hè? Nog een half uurtje ben je jarig. Ja. Hielf is me aan het vervelen. Ga weg! Kst. Nee, weg! Hond, move! Nee, je gaat niet brommen. Wat vond je van vandaag? Ik vond het leuk. Ik vond het ook een leuke dag. Dankjewel dat ik een tatoeage heb gekregen van jou en de kindjes. Ik ben er heel blij mee met de tatoeage. Yay! Ik ben er echt blij mee. Oprecht ben ik er blij mee. Dit is iets wat ik echt al heel lang wou. Dus ja. En we zijn lekker uit eten geweest. En ja, ik ben blij dat ik dit nog met mijn opa en oma heb kunnen doen allemaal. Mm-hmm. En
Ja. Je kan er een oordeel over hebben, maar ik heb er op dit moment eigenlijk geen boodschap aan. Want ik ben hartstikke blij dat ik het met mijn opa en oma nog heb kunnen doen. Dus ja, dat is gewoon nou eenmaal zo. En ja, voor de rest gaan wij zo dadelijk naar bed. Ik heb net mijn erwtensoep klaargezet om morgenochtend aan te zetten. En daar heb ik gefilmd. Dus er komt een video over erwtensoep. Snert. Erwtensoep. Dat was gewoon erwtensoep. Ja? Ja. Een hele goede morgen. Vannacht heeft Liam alles ondergekitst en gescheten. En papa heeft opgevangen, mama mocht verder slapen. De kindjes zijn ook uiteindelijk weer in slaap gevallen, want die waren wakker geworden. En ik ben ondertussen met mijn erwtensoep bezig, het staat allemaal aan. En ik doe ook ondertussen natuurlijk filmen. Dus ja, daar ben ik mee bezig. En ik ga daar weer boven mijn was doen en alles. Dus het allemaal een beetje aanstaat. En dan, ja, gaan we weer verder. Hier slaapt inmiddels iemand. Die dacht bij zijn eigen, ik heb vannacht de boel op stelte gezet, dus ik ga nu maar slapen. Dus. Lekker laten slapen. En Jordi en Sam krijgen nu fruitje. Die heeft papa net gemaakt. En ik ben onder... Wat mama net gemaakt? Je hebt fruitje gemaakt. Ja, ik moest meloen snijden. Dat is het enige wat ik heb gedaan, hoor. Een appel. Ja. In ieder geval, papa heeft het afgemaakt dan. Als je het zo wil zeggen. Ik ga zo even naar de winkel en ik ben ondertussen bezig met mijn soepjes en mijn was en van alles. En ja, ik ga zo zaak even naar de winkel. En ja, als je heel wat uurtjes verder bent met erwtensoep koken, dan heb je een vrij vuile keuken. Dus de bedoeling is dat we dat gaan schoonmaken. Niels is al voor mij begonnen, want ik moet dadelijk alles even bij elkaar voegen. En dan heb ik weer twee pannen nodig om het allemaal een beetje dezelfde smaak te krijgen. Dus vandaar. Ja, ik ga heel even aan de gang weer. Als Niels vindt dat jij je werk niet goed doet... Dan neemt je het over. Nee, je krijgt dat nooit schoon. Nee, dat klopt. Ik krijg dat nooit schoon. Ik heb die kracht in mijn handen niet. Dus ja. Maar ja, hè? De erwtensoep is in ieder geval zo ver klaar. Dus ja. Omdat Liam zo vervelend was en Sam slaapt nog, hebben we hem maar eventjes in de box gezet. En hij vindt het eigenlijk prima. Ja, je vindt het prima, hè? Je vindt het gezellig daar, hè? Oké. Zo krijgt hij ook even rust. Even mijn telefoon aan de laaier leggen, dan kan ik daar ook weer verder filmen. Sam is ook ontwaakt. Die ligt lekker te spelen met Jordi. En Joef heeft net de buik vol gegeten en de spekjes van het vleesje dat mam, dat vrouwtje over had. Oh. En Liam is in zijn eigen wereldje. Hé, Lili? Die gaan we toch niet doen? En daar is papa. Papa heeft pauze. Nou, Liam die wou niet echt echte soep eten, maar die is de laatste paar dagen sowieso slecht aan het eten. Alleen overdag goed en dan avondeten weer niet goed. Jordi heeft lekker gegeten. Sammy heeft lekker gegeten. En papa. En mama. Ja, mama ook. We hebben nog gebak ook nog gehad als toetje. Dus we zitten vol.
Ik ga heel eventjes uitbuiken. Niels denk ik ook. En dan ga ik weer aan de gang. En dan is het weer bijna tijd voor de kindjes om naar bed toe te gaan. Liam en Sam liggen al op bed. Papa is nu Liam naar bed aan brengen. Jullie gaan zo. Maar je moet nog eventjes contact met mama hebben, hè? Ja. Ja, mama nog een dikke knuffel van jou. Nee. Oh, een dikke knuffel. We hebben jou weer gespoeld, hè? Ja, we hebben jou weer gespoeld. Papa is er ook. Ja, we filmen. Papa met zijn baardje. Wat doet hij nou? Hey, vrolijk nou. Dat was net een paar half uur geleden toch anders? Papa, je kon luier controleren? Of moet mama dat doen? Hij staat te scheten. Hij moest lachen. Gezonde leven is een Niels was ondergescheten door Jordi met spoelen. Heeft hij gepoept? Nee. Oké. Okay. Nou, nog één kus. Dat over jou. Slaap lekker. Tot morgen vroeg. Dus die gaat ook naar bed. En dan ga ik hier weer verder opgaan. Niels die ligt al te slapen. Ik heb een berg was opgevouwen. En ik heb je opgeruimd. Enzovoort. Maar ja, Niels ligt dus al op bed. Want vanochtend was 4:30 voor hem. Omdat Liam wakker was. Die had alles. Ik lag heel even te editen. En toen dacht ik ineens. Oh ja, ik moet toen nog afsluiten. Dus dat ga ik even bij deze doen. Ik heb een heel leuk weekend gehad. Ik heb gedaan wat ik wou doen. Niels heeft mijn wens in vervulling laten gaan. Een tatoeage. Ik heb met mijn opa en oma, met mijn ouders en met mijn kindjes en Niels lekker gegeten. En vandaag erwtensoep gemaakt. Het was ook een doel voor mij om het weer even te doen. Dus ik heb een leuk weekend gehad. Ik heb me goed vermaakt. Dus ik ga ook eventjes zo mijn tanden poetsen en mijn nest in. Dus bij deze ga ik deze ups en downs ook afsluiten. Bedankt voor het kijken en tot de volgende.